Galera, e não sei se vai onde viu. Want gaan voor kiezen goed. Zo, kom ik draaien, ga ik. Zo, visje zijn hier dan. Zo is boeien vissen die dan. Boeien. So jullie moet dan rond hier toe komen. Ik kan niet meer rondrijden niet. Maar dat is niet alles. Niet alles. Weet jullie wat ze niet alles? Dus dat is een type bok. Wat strepen heet. Dat is niet alles. Als je niet weet wat ze niet alles niet. So ja. Kijk, poppyvisjes. En goed. Ja. Dit is de ganzen. En zo. Dat is ja, wat ik die hele dans ga. We gaan erachter. Ja, kom maar, erachter. Ja. Nog een grote. En ons vang lekker vast. Dat was een eilandje dan. Het borgje of focus. Waar je mee zit. Ja. Ja. Dit is amper de hele. Zo daarna. Sparkel, goede foto. Ja. Zo ja, dat post heeft. Zo ja, jalla. Dat is cool, nee. Zo ja. Papa! Oh. Wat is papa? Bos. Oh, en chips. Ja. Ik zit daar nu. Ja.